bent met groenwerk aan de gang, midden in de winter. Ja, het is nou even mooi. De groene is hut, we kunnen weer even wat van. Ja, ben je blij op mij? Heel blij mooi. Hier net dacht dat het ook gewoon, maar we moeten die strekken even aannemen. Ja, voor december tot om een week flink dat we het uit het eerste wiet. Ja, dus je bent wel blij op mij dit koude waar. Ja, koud kun je iets in klooien. En de groen is nou mooi bevijzen. En ja, die sleet willen we graag dicht hebben. En ook in de vrachtauto's het gelijk te plak hebben wat het nodig is. Ja, je wil wel even fleurig van, want dan heb je de blik weer naar het nieuwe seizoen te richten. Elke keer kunnen we wat dingen opkrijgen en opruimen. En de boer achter u zit weer met kunstmest onderwijs. Die heeft de maat die dikker weer in de hollen. Dus je ziet met z'n allen weer fruit. Er zijn heel veel mensen die zijn blij met de frost omdat ze rijden kennen, maar jou bent blij omdat je ontwerp kennen. Ja, nou, ik ben net een grote reetrieder. Dat is misschien een nadeel, maar ja, hoe doe je er met wat gebeuren dan? De weersvoorspellers zeggen na het weekend en dan krijgen we tijwaar. Dus ja, dan is dit net meer ideaal. Dus dat moet er van het weekend wel even gebeuren. Ja, dus nou aanpakken. Nou, trouwens, zet even ja. Goeie, Een goeie. wat ben je aan man? Nou, ik ben alleen niet aan de waan. Ik ben even aan het opwarmen. Misschien dat er nog wat was hoe je het voortkent. Wat is nou het allermooiste wat je hier lezen hebt? Wat een beetje op scherm zitten. Ik heb nog veel mooie dingen staan natuurlijk. Ja? Ja. Aha. Als je dan nieuwsgierig bent, dan heb ik nog iets. Ja, nee, zeker. Doe maar. Dat is wel helemaal... Ik denk dat je daar nooit eerder ergens jongen hebt. Nee, Dit is op Linden. maar wat is het? Oud. In alle facetten. Dit is echt een antiquiteit. Het is een vermogenwaardig. Soort? Oh, dat weet ik net. Ik net. Nee. Misschien komt er dan wel eens in. Hè? Ja. In deze minne tijden. Ja. Nou, ik denk het valt les van je, het valt wat mooi. Nee? Nee. Ja, hadden de Holland nog wel boven wetten? Ja, dat zien we met tijd nog wel door.